kleine portemonnee, grote portemonnee, maakt niet uit. We helpen iedereen even vriendelijk. Ik ben vandaag te gast bij het Palet van Smaken in Terneuzen. Die zijn recentelijk uitgeroepen tot beste delicatessenzaak van ons land. Maar ze zijn ook heel erg bezig met duurzaamheid. En daar gaan we het vandaag eens over hebben. De eigenaar van het pand heeft 114 zonnepanelen op het dak laten leggen, zodat we allemaal energiezuinig kunnen werken. We hebben in de winkel een klimatiseringssysteem door middel van een warmtepomp. Warmtepomp is natuurlijk heel erg in opkomst. Is een wat duurdere ingreep, maar zorgt ervoor een constante temperatuur, waardoor de kazen ook niet verder rijpen dan nodig is. En daarnaast hebben we natuurlijk overal LED-verlichting, dus dat is ook wel een hele belangrijke. Maar het is dus ook nog eens wel een voordeel voor de kazen zelfs. Het is zeker een voordeel voor de kaas. Ja, die blijft de leeftijd die die heeft. Dus dat is heel fijn. Dus de duurzaamheid komt ook nog eens de smaak ten goede misschien. Ja, absoluut, absoluut. Mensen blijken nu toch wel te zien van, goh, er is nog een winkel in Terneuzen en daar kunnen we allemaal lekkere dingen halen. Dus we krijgen steeds meer publiek, dus dat is hartstikke leuk. En hoe zit het met de prijs? De kaas en worst zal toch wel een stuk duurder zijn dan in de supermarkt? Nee, geldt niet voor alles. Wel natuurlijk de specialiteiten die echt van ver komen. Die bijvoorbeeld Italië en Spanje. Die zullen ongeveer gelijk zijn qua prijs. Maar dat ligt niet in de supermarkt. Dat willen we niet.